Beste kijkers, welkom bij een nieuwe aflevering van het programma KKF Info. Zoals u weet wordt er elke dinsdag de ondernemersavond georganiseerd door de KKF op het KKF beursterrein. Als gast heb ik vandaag de voorzitter van de KKF in de studio. Die zal u meer informatie geven omtrent de afgelopen ondernemersavond die gehouden werd dinsdag, jongsleden. Voorzitter, welkom in dit programma. Dank u, Cedric. Voorzitter, ondernemersavond van dinsdag, afgelopen dinsdag, wat was het onderwerp? Het onderwerp was openingstijden en veiligheid in het gebied resort Latour. Oké, voor de ondernemers natuurlijk. Ja, ja. Wat is er besproken omtrent dit onderwerp, die avond? Laat me zo zeggen, het is begonnen met de DC en de commandant van politie resort Latour. Veiligheid in Latour is veel gevraagd, men heeft veel problemen en men kan het niet alleen. Men heeft geprobeerd de ondernemers allemaal bij elkaar te krijgen. En ze hebben ook de Kamer van Koophandel bij betrokken om dit te organiseren. We hebben de ondernemers opgeroepen op een ondernemersavond samen met de DC en de politiecommandant om een pilotproject te proberen in het gebied Latour. En we hebben alle ondernemers hier gehad, om en bij alle ondernemers. En ze hebben allemaal toegezegd, het is een probleem. Ze willen dat oplossen. Ze willen kijken hoe ze dat gezamenlijk kunnen doen. Al moeten ze een beetje bijbetalen. Ze willen dat helemaal veilig brengen. Dat Latour een veilige tweede stad wordt, een tweede centrum wordt. Dat iedereen daar kan komen en ook naar een winkel kan gaan en een restaurant kan gaan om eten te kopen. Niet dat je lastig wordt gevallen. Dus er is een project gestart samen met de politie, de DC, KKF en alle actoren rondom het gebied Latour. We hebben dinsdag afgesproken dat wij... dinsdag was de informatieavond vanuit de DC en de commandant, politiecommandant. En we zijn gisteravond, 11 januari, weer bij elkaar gekomen, alleen de ondernemers. En we hebben een oplossing gevonden hoe we het project zullen aanpakken. Welke oplossing is dat geweest? Ja, de oplossing is dat wij als ondernemers, we hebben het druk. Vandaar in deze crisis. Ja. We moeten ons hoofd boven water houden. Het lukt ons een beetje, want als je dat niet doet, ben je broodeloos. En je moet ook meedenken aan je werknemers, om ze ook een brood te geven. Want als ze thuis zitten, dan creëer je ook werkloosheid, om werkloosheid het zo te zeggen, en criminaliteit. Dus je probeert je werknemers te behouden, je probeert je bedrijf te behouden. Maar als je deze tegenslagen krijgt van de veiligheid, de criminaliteit, dan breekt het je een beetje. Maar we gaan door, we gaan het gezamenlijk aanpakken. We hebben alle ondernemers opgeroepen, we hebben met ze gesproken. En ze zijn bereid om het aan te pakken. Dus plan van aanpak is, je gaat eerst een goede manager zoeken. Om een buurtmanager, moet je zeggen. Dat hij de coördinatie doet. Ja, het zaakje een beetje in de gaten houdt. En je gaat security in dienst moeten nemen. En security op hoog niveau. Dat met dat men daar patrouilleert. Surveillance. Alles. En men heeft ook gesproken om camera's te plaatsen, veiligheidscamera, dat wanneer een criminaliteit gebeurt, dat men direct eigenlijk de dader eigenlijk zo snel kan identificeren, als het ware. De meeste problemen die dat ze ook kregen, is de zwerversprobleem. En veel hangjongeren ook. Hangjongeren. Mensen die hangen daar voor die winkels enzovoort. Dus, dat is wel een beetje lastig voor de ondernemers, als het ware. Helemaal, helemaal. Dus men heeft ook ideeën naar voren gebracht van hoe pak je zo iemand aan? Wat moet je doen om je gebied te veranderen? Dus alles wordt besproken, maar je gaat een goede manager moeten nemen in dienst. Alle bedrijven gaan een bijdrage moeten leveren om zo'n manager te betalen, zo'n securitybedrijf te betalen.
om de veiligheid te stellen dat we dat Latour de tweede stad wordt in Paramaribo, dat men veilig eraan kan komen. Okay. Dus op de ondernemersavond hebben we over al deze dingen gesproken. En men is bereid om Latour te veranderen. Ja, dus hebben we het over dat van veiligheid gehad. Ten aanzien van de opening- en sluitingstijden. Ja. Wat is er eigenlijk besproken? Gaan ze de opening- en sluitingstijden verkorten? Vooral de sluitingstijden? Nee. Of is er iets anders besproken? Nee. Kijk, de wereld verandert. Met de ondernemers heeft meer kosten. In deze situatie moeten ze ook langer open gaan om hun kosten te betalen. Ja, om hun kosten te betalen. Maar als je langer open gaat, heb je ook veiligheid nodig. En daar heeft de DC en de politiecommandant gezegd van, kijk, hoe kunnen we je veiligheid niet garanderen? Hoe gaan we dat oplossen, gezamenlijk? En men is wel bereid om dat te doen, want langer open gaan betekent langere veiligheid. Men, je krijgt meer criminaliteit of zwerver op je hoofd. Ja. Dus men vraagt om, wat gaat men doen? Dus, en de ondernemers hebben gezegd, kijk, we willen langer open gaan, we willen meer verkopen, er zijn meer mensen die komen. Dus, maar, wat doen we met de veiligheid? Ja, is er een gepaste oplossing gekomen daarvoor, voor dat gedeelte? Dus dat is het gedeelte waar wij nu een manager gaan zoeken. En niet wij, de ondernemers. We hebben alleen gefaciliteerd dat ze kunnen vergaderen hier, dat we ze oproepen. De Kamer doet zijn bijdrage sowieso, om hier op die manier. Ja, dus daarvoor zijn de halen gemaakt om hier te komen vergaderen, om ze te ondersteunen. En verder doen zij het zelf. Wat ik ook zeg is dat als iemand, als de luisteraars luisteren, als er iemand coördinatie willen ontmoeten, een van de hoofdcoördinatoren is meneer Hesdy. Hesdy van die barbecue. Ja, meneer Hesdy. Hesdy's barbecue. Ja, ja. Hij is een van de hoofdspelers daar op het Latour. Dus iedereen kent hem en ze kunnen hem contacten. Dan kunnen ze meer informatie winnen over het project dat ze willen uitvoeren. Men gaat beginnen vanuit de Koesewijnenstraat tot naar Latour Service Station of de SWM daar. Daarmee gaat men eerst beginnen, dat hebben ze gezegd. En daarna gaat men uitbreiden naar de zijwegen, dat men meer beveiliging kan brengen. En het zwerversprobleem aan te pakken, want dat is een grote probleem. Ja, ja. Dus het ziet er goed uit. Ik denk dat bij de komst van de DC en de districtcommissaris, de commandant politie, de Vituari en DC Nerkus, een project hebben gestart. Het ziet er dat er goed uit gaat. Ja, want het is wel een belangrijk onderwerp om het zo te zeggen. Want eigenlijk, vanwege de situatie, komen die ondernemers ook vaak ze nadelig uit met de criminaliteit enzovoort. Het is al moeilijk, dus de criminelen gaan ook toeslaan. Ja. Dus veiligheid is sowieso nodig. Belangrijk. Is er nog iets anders besproken tijdens die avond of was dit het in hoofdlijnen? Dus dat was het in hoofdlijnen, dat we een begin van start maken bij de ondernemersavond, dat de mensen worden geïnformeerd. Je moet rekening houden, de ondernemers hebben het een beetje hard. Men moet eruit komen van de crisis. Dus men gaat langer open en dat was een probleem voor de politiecommandant. Je moet ook rekening houden, de politie kan niet overal tegelijkertijd zijn. Dus dat. En men heeft ook in deze huidige crisis ook weinig manschappen. Dus het rijden van verschillende plaatsen is een probleem. De politie moet ons beschermen, maar ze willen, ze doen dat. Maar soms zitten ze hand in. Ja, onderbemand. Ja, onderbemand. Dus wij als ondernemers zeggen van, gaan we eigen security in elke winkel plaatsen? Heeft ook geen zin. Het geeft een hele slechte image dat Suriname zo eigen security. Laten we, als je hoofdplaatsen security zet, dan is het heel iets anders dat men eruit kan rijden. En men gaat patrouilleren met Suriname. En dan voel je een beetje anders. Dus veilig. Dat je voelt je veilig. Ja. Oké. Okay, dus de ondernemers hebben hun gaal daaruit, op de ondernemersavond uitgespreid. En het is heel interessant geweest op de ondernemersavond. Hoor. Je hoort de problemen van de ondernemers. De problemen. En ook andere ondernemers die ook oplossingen
aangeven. En daar gaat het ook om, hè? Ja. Als ze onderling wat kunnen regelen en niet rieken op de politie steeds. Als dat het ze onderling ook, kan. Ja. Dat hebben ze ook gedaan, dat ze dat kunnen oplossen. Dus we kijken uit naar, als het een geslaagde project is, gaat de DC door naar andere gebieden waar er veel veiligheid gevraagd is. Oké, voorzitter, ik wil u bedanken voor het willen komen. En ik wil u ook bedanken dat u steeds terug in de studio komt om ons feedback, en vooral de ondernemers, feedback te geven omtrent het een en ander. Dank u wel. Kijkers, heeft het gehoord? We zijn aan het eind gekomen van dit programma. Ik groet en graag tot de volgende aflevering van het programma KKF Info. Vergeet u niet, elke dinsdag hebben wij de ondernemersavond op het KKF beursterrein om 7 uur. U als ondernemer mag dan ook komen en ook uw bijdrage leveren, ideetjes verwisselen enzovoorts. Dankjewel.